Neemt u plaats alstublieft. Zo, bon dia iedereen. Goed, ik vraag u goed op te letten wat hier gebeurt. Ja. U bent niet verplicht om antwoord te geven op vragen. Duidelijk? Ja, is goed. Oké. We gaan zo dadelijk met uw zaak een aanvang nemen. Dat begint er altijd mee dat ik aan de advocaat-generaal, de procureur-generaal moet ik zeggen, die daar zit, vraag om te zeggen waarover uw zaak gaat. Het eerste feit is het medeplegen van de moord op de politicus Wiels. Dat zou zijn gebeurd op 5 mei 2013 hier te Curaçao. Het tweede feit is een feit van 27 januari 2013, ook te Curaçao gepleegd. Dat is de moord op Raikel Concepcion. Het derde feit is de moord, dat vond plaats op 8 juni 2012 te Curaçao, de moord op Lionel Arnaud. En het vierde feit is, je zou bijna zeggen, gewoon een atraco op 25 januari 2013, ook weer hier te Curaçao.